Om Gerald Aukes en zijn ploeg de taak om Offo in eigen hal te verslaan. Dat is oordeel hier net bad uit zijn twee kruisfinales. Maar is een oerwinning hier mogelijk? Ja, absoluut. Ik denk dat wij gewoon ons strategisch plan goed uitvoeren. En daarvoor dan energie in de oer zetten dat wij het winnen kunnen. Een drege objecten, want de eerste wedstrijd van de competitie in eigen huis verleer Aldiorica met 23-18. Maar nu is het begin aardig beter. Het stiert strategisch goed en er wordt zocht om de uitspielerkansen likasieren van Erwin Zwart. En hij brengt Aldiorica direct in het begin op voorsprong. Offo is de ploeg, ja, die is de koprenner en die had het meeste te verliezen. En het lijkt erop dat er wat spanning zit op de ploeg uit Maarsen. Grote missers. En daarvan kan Aldiorica profiteren. Het is Rianne Nijholt met een prachtige uitstartbal en dan is het al 0-2. Maar goed, in korballing kan het heel hut op en del gaan met de scores. En vanzelfs liet Offo haar dus net zomaar even een aanslagje. Het is wel duidelijk dat het net makkelijk gaat bij Offo. Hier een trobraak van Martijn Roos en dan de misser. Weer een grote mogelijkheid. En Aldiorica profiteert van de volle 100%. Want aan de andere kant is het André Zwart die trefzeker is. En het verschil is in de beginfase maken 0-3. Nu is het zelfs een lietse marge. En Offo die weet dan toch dichterbij te komen. Staren gewoon kroept de koprenner naar Aldiorica. En hier is de treffer van Tim Brax op 5 zoon. Dan is het verschil nog maar 2. En dan ja, maakt Aldiorica bij de les blijven. En dat doen ze samen met dit blok van Peter Lageweg. Een lekkere opstekker. Frustrerend voor de aanvaller. Maar heel mooi voor Aldiorica wat in het skoft met Njogensson de kleikamer in mei. Een lietse marge, dat weet ze. Maar die marge is in elk geval in het voordeel. En hoe komt het dan in het begin van die tweede helft? Weer een misser van Martijn Roos. En de frustratie die sloept al wat in de ploeg. Het draait net bij de koprenner. En wat kan ze daar voor stellen? In elk geval is het Aldiorica wat weer heel goed daarvan profiteert met deze treffer van Erwin Zwart. Bijzonder opdreven in die tweede helft en creëert aanronde. En de voorsprong groeit. Peter Lageweg met een mooi kommenske en dan is het verschil al 5 punten. En het gaat groeit, want mij nog een kwartier te gaan. Stiert Aldiorica zo'n doelpunten voor in Maarsen. En dan mag je het toch net meer voortgaan. Offo kan ze nou nog een beetje rondwaan. Invalster Duwertje Koning scoort. Maar dat is van heel korte duur, want het antwoord van Aldiorica is eigenlijk constant direct aan de andere kant daar. Erwin Zwart met zijn 9e treffer. Hij zorgt voor weer zo'n punten verschil. En dan is het een kwestie van bijblijven, net meer wij aan. Offo mij nog scoren en dat zullen ze dan ook doen. Jeffrey Huiberts, de enige heer van Offo die net wisselen waard. Hij maakt het verschil een beetje lietser. Maar continu is daar het antwoord van Aldiorica. En dat is de beste remedie. Het is Rianne Nijholt die het hier scoort. En Aldiorica wint met 23-18. Een prima revanche voor die jeddere thuisnederlaag. En Aldiorica docht als team weer vol slijm mee in de haarklasse. Wat wij uit Dienhuis hun spullen uit halen. Dus ze hebben natuurlijk heel volle tempo en dat wil ze graag spelen. En we houden dan de eerste heer achter. Ja, en daardoor kan zij net lekker in hun aanval komen en missen ze heel volle kansen als de eerste helft. Hoeveel kansen zij missen, ja, en dat is denk ik hun speeltje. En op een gegeven moment, ja, dan rijden zij inderdaad mentaal een beetje het paard kwijt. Ik denk dat wij gewoon terug wonen hebben bij hun bepaalde fases een beetje tot wanhoop dreven. En dat zit Udenische manier van spelen. Hun gewoon heel zo naar binnen toe, die willen het oude maken en wij willen rustig.